Ronald, wat zul je morgenavond met elkaar anders moeten doen dan vorige week om een goed resultaat te boeken? Nou, veel. Inmiddels, en dat waren wij al, is iedereen wel de hoogte van hun kwaliteit. Dat het gewoon een goed elftal is en fysiek sterk is. Met een bepaalde speelwijze. Dus dat zal niet makkelijk zijn. En wat we beter moeten doen is meer creëren naar voren toe. En ook in fases, want ja, de uitslag is bekend. Het is bekend wat wij moeten. Nou, hoe één is meer druk zetten naar voren toe. Dat moet beter als vorige week. En vooral beter moet dat je minder ruimtes weggeeft voor hun counter. En dat is dat zal een opbouw in de wedstrijd moeten zijn. En, dus we moeten heel goed zijn morgenavond om verder te gaan. Ja, vorige week noemde je in Rusland nog even Vilena met dat voorbeeld, hè, met de lopende mensen van Krasnodar. Is dat ook de les van vorige week, dat het verschil juist op kleine momenten vaak wordt gemaakt? Ja, maar de les is al vooral dat dit soort ploegen in staat zijn om je het gevoel te geven dat je veel de bal hebt. En daar eigenlijk nog niet zoveel uithaalt. En juist wanneer zij de ruimtes hebben, zijn ze levensgevaarlijk. Want die omschakeling is fantastisch bij hun. Met heel veel snelheid, met een hele goede spits. Nou ja, dat is natuurlijk een probleem richting morgen. Denk je dat zij anders zullen spelen of helemaal niet? Nee, dat denk ik niet. Ik heb ze ook weer gezien hoe zij het weekend hebben gespeeld. De speelse, dacht ik, tegen een veel mindere ploeg. Maar als die de bal heeft, staan ze rond eigen 16. Ja, die spelen altijd vanuit hun wijze waarvan zij denken dat ze het maximaal aan resultaat kunnen halen. En dat doen ze heel goed. Jordi heeft afgelopen zondag, hè, ook al was het maar tegen NAC, jou veel meer zelfvertrouwen gegeven na de reeks mindere resultaten daarvoor. Nou ja, het is duidelijk natuurlijk dat het natuurlijk een pluspunt is naar de groep toe. En dat we eindelijk weer een keer hebben gewonnen na 4 wedstrijden. Dus vertrouwen komt dan natuurlijk altijd automatisch een beetje terug. Maar desondanks, ik heb altijd vertrouwen in de ploeg. En niet alleen door afgelopen zondag, maar de wedstrijden daarvoor ook, ondanks dat het toen niet lukte. Maar het is wel goed natuurlijk dat we afgelopen zondag hebben gewonnen met het oog op morgen. Ja, heb je vorige week weer eens ervaren dat het krachtsverschil tussen Europees voetbalspelen en de Nederlandse competitie ongelooflijk groot is? Ja, je ziet dat met name natuurlijk kwaliteit is. Als met alle respect natuurlijk naar de clubs uit de Eredivisie is daar een stuk hoger, denk ik. Ja, als je ook ziet bijvoorbeeld wat je net zegt met de lopende mensen, dat wordt daar wordt dat gelijk afgestraft. En hier zou je misschien nog wel eens gematst kunnen worden door de tegenstander die ballen niet maken. Maar daar is de kwaliteit een stuk hoger en morgen zullen we gewoon goed moeten zijn. Hoe groot acht jij tenslotte de kans dat jullie doorgaan? Nou, het publiek staat achter ons, we spelen thuis. Je hebt gewoon 50-50 kansen. Ik denk dat we gewoon een goede kans maken om door te gaan. Maar wat de trainer net aangaf, dan zullen we in alle opzichten heel goed moeten zijn. En met name in de omschakeling en na balverlies mag je denk ik helemaal niks weggeven.